En voor ik er ben, hebben ze mij voorbereid. Aan mij gedacht. Plaats geruimd. Foto's genomen van een lege plek tussen hen beiden, een bedding voor de zware regenval. Mijn verhoopt geslacht komt in hun gesprekken voor. Zoals de favoriete roomijssmaak van toeristen op een strand. Ik meld me aan. Jonge, met vanillehaar en romig vel. Moeders wens. Vaders niet te min van geluk, smeltend geluk. Ze hadden gewacht. Ze hadden pogingen geteld. Falingen gedurfd. Ze voelen de verlossing van een winterzon in oktober op hun gezicht te schijnen. Van 40.000 ouders weegt de gezamenlijke liefde niet op tegen die van hen. Een breuklijn in de dag en daar ben jij met sprankelend lef. Mousserend tegengif voor dagen definitief achter de rug. De wijding loopt de middag uit. Ik neem wat me toekomt. Ga de zon in. Kijk eenmaal achterom en een seconde later kijk jij ook, zodat we elkaar op een haar na voor het eerst missen. Zulke oneffenheden in de tijd heeft het heelal bedacht. Om noten tot een symfonie te schikken. Atomen aan elkaar te klinken, zodat we nog altijd het eindeloos reizende licht kunnen zien waarvan de bron al lang is uitgedoofd. Voor jou en mij geen begin. Wat er voor ons was, bestaat niet meer. Ze zijn een Scrabble-spel op lome zomermiddagen. Zonder tijdslimiet. Vormen ze woorden van verstandhouding. Eén letter kan voldoende zijn om een link te leggen tussen hem en haar. Het is een lang verworven vaardigheid om stilte te vullen met woorden. En stilte te laten. Zo groeit het regenwoud van taal. Waarin ze moeiteloos hun eigen waarde verdriedubbelen. Het is een kartonnen decor. Een schouwspel voor nieuwsgierige kinderen en passerende buren. Twee figuren die zich langs alle kanten tegen elkaar leggen. En ik mag oordelen. Over hun bijeengeraapte fantasieën. Met de afbladderende, vaak gelijmde toetssteen. Het woord van het boek is wit. Aan het eind maken ze de balans op. Glijden in de vouw van het bord. De letterblokjes in de doos. Wordt van alle overtuigde, aarzelende, betwiste, verzoenende woorden de blinde zijde naar boven gekeerd. Voor nieuwe verbintenissen opengesteld.